Ja. We staan hier voor de deur bij Elisabeth. Ze is gelukkig thuis. We gaan naar binnen. Het is in ieder geval al een mooie kerstsfeer hier. Ja. Waar moeten we heen? Hier naar boven met de lift. Ja. Naar de derde etage gaan we. Vind je het spannend? Nee, Nu niet meer. niet meer. Nu niet meer. Nu zijn we helemaal ontspannen. Hoe gaat ze reageren? Blij verrast? Ja. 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 Hallo, goedenavond. Komt u even erbij, mevrouw Elisabeth? Nee, komt u maar even hier, want we willen u graag heel mooi in beeld hebben. Want we hebben een verrassing voor u. Ja. Dat is even schrikken, of niet? Een verrassing, dat weet ik. Ja. Ja. Ik heb namelijk een dame voor u meegenomen, die kent u wel, denk ik, hè? Ik ken dan al, ja. Ja. En kent u ook het programma Maak het Hoor van Omroep PNM? Nee, dat ken ik niet. Nou, in dit programma gaan we mensen in Peel en Maas in het zonnetje zetten die dat verdienen. En ook u bent hiervoor opgegeven. Ja, wat heeft u gedaan? Ja, wat heeft Elisabeth gedaan, vraagt ze. Ja, ik ontmoette jou toen ik nieuw hier in Barlo. En ik heb nodig iemand die met hem contact te maken, omdat ik hier nieuw nog. En jij... de bus. Ja, Ja. klopt. Ja. Ja, zij heeft haar mobieltje nummer aan mij gekregen om met haar te komen, even praten en zo. Ja. Ja, ik vind dat heel leuk en heel fijn en heel van haar. Ja, lijkt me heel fijn, inderdaad, als je zo vreemd in een plaatsje als Barlo terechtkomt. En dat ontstond zo spontaan, dat contact? Ja, ik vind het heel normaal. Ja. Ja. Nou, dat geldt denk ik niet voor iedereen, hartstikke mooi. En jullie hebben nog steeds contact samen? Altijd. En haar vriendin ook. Hè? Ja. Ja. Hartstikke leuk, hartstikke mooi. En om u te bedanken, hebben we iets leuks voor u meegenomen. Het boekje 20 wegen naar geluk. Oh, wat leuk. En een, ja. Slaan de stevig op de been. En, Leuk, dank u wel. Dank u wel. Leuk. en nog een lekkere chocoladeverrassing. Heerlijk, dank Ja. u wel. Heel lekker. Ja. Ga ervan genieten. Ja, zal ik doen. Ja. Oké, dank u wel. Nou, dat was het hier voor de deur bij Elisabeth. En wij gaan weer terug naar de bibliotheek in Barlo.